Wist ik even net wat ik zeg. Wij doen een beer op Schiermonnikoog. Beer boeloe, boeloe de beer. Wat oh wat, beleven we deze keer. Fast food. Wat wien de bisten juster ziek, hè? Elk maar spui. En Ulbe de Oele had het smoordrok, oont er zelfs ek ziek waard. En doe voel het kwartje. Het is het eten. Het is het orgeleten. Dat zit ik daar. Daar komt het voor. Zuid Ulbe trot de telefoontje in oren. Bloed daten nee oor en alles is klaar. Nou, dat hoeft er geen 2 keer te zezen. Oplichterij, dat is het, oplichterij. En mijn man en ik hoegen dat smarrieten van je net weg. Eet het zelfs maar op. Nou zucht Kees de Rood, die het loonskamp voor de bestelling, vreemd op zijn noos. Maar dat eten wij zelfs al alle dagen lekker van. Stammer het er verbjusteren. Dat mag dan nou ik maar dwaan, want wij hoegen het never. Moeike doet is lelijk. Maar zij net al in, hè? Maar geef maar bij een waterstukje met dat smarge eten. Wij krijgen jood wortels. Zat het post voor een kanien. En hoogst net wetten komen. Van mijn hemel. Dat is Klaske de Knien, die ook al heel lelijk is. Maar ik begrijp het net. Stammer het Jan de Rood. Dat hoeft ik net. Kom jongens, in de hoes en gauw. Ik kekeltje lid van haar jaren als Jan bij haar longens komt voor een bestelling. Wij gaan slim ziek west van dat rattenvoer. Hoort het maar en kom je net weer onder door. Ropt ze loed. Jan snapt het net. Maar hoe kan dat nou? Wij eten er zelfs altijd lekker van. Het helpt liekwas al je neer. Wat? Ek beer Boeloe had zien nocht van het oorhel eten. Nou, hoe is net wetten komen? Oh, ik ga vreselijk misselijk west en de oren ik. Verslijn rint Jan voort. En even later zitten de brorren mismoedig op een stoepen bij haar bedruil. Hier nou het zo goed. Big business, zeg maar. En nou, net één voor u zitten meer hebben. Wat moeten we nou doen? Zucht het Kees. Ja. Zucht het Jan. Wat? Met de dusse recycle rotten. Nood van. Moon, maar wacht je? En voorast lekker sliepen.